ware, het goede, het schone. Goedenavond, dit is Virum Bonum Pulchrum, het zoekprogramma binnen kunst, cultuur en religie naar ware, goede en schone zaken. Deze en volgende week kunt u luisteren naar een herhaling van Adam in ballingschap, als hoorspel. Dichter Jos Verstegen bewerkte, waar nodig, de tekst van Joost van den Vondels epos over hoe het paradijs voor de mens verloren ging. Het hoorspel werd eerder uitgezonden op 21 en 28 december 2003. Regie Louis Houet. Eerst geheiligd om de hemelkroon te dragen en nu als hemelvorst verstoten en verslagen. Kom, zonder mijn grens als vorst te overtreden, uit duistere zwavelpoelen razen van beneden en spook hierboven. Want hoe gruwzaam en verwaten er vijand God mij ook mismaakte, het is toegelaten dat wij, mijn raad van helle geesten, hier vergaderen en heersen over het al. De lucht, de zee, de aarde. Dat past mij, grootvorst van de wereld, en mijn luister, afkerig van de dag en krachtiger bij duister. Vandaar dat ik de nacht voor mijn verschijning kies. En hoezeer ook de nanacht nu terrein verliest, ik kan als hater van het licht in schaduw duiken van donkere grot of haag of lustmos, boom en struiken. Waar zijn wij hier? Ik hoor de fraaie nachtegaal, voorbode van de zon, de heldere morgenstraal. Ik hoor het koele lentebriesje tot mij komen. Ik hoor het klateren door het loven van de bomen. Vier stromen hoort men hier ontspringen. Overal stort zich het water van de heuvel naar het dal. Het is ons helder welke bodem wij betreden. Hier vloeit de Eufraat. Hier bloeit de hof in het Oosters Eden. Het rijk van Adam en zijn gade met hem getrouwd. Hier moest ik maar eens schuilen met mijn schildwacht. In een woud of donker lustpriëel of myrtegalerij. En kijken achter mij, van voren en opzij. En nagaan hoe berokken ik het meeste kwaad. Want ik, vervreemd van het goede en door God gehaat, wens hem, die niemand in zijn wezen ooit kan deren, te treffen door zijn schepsels het leven te benemen. Zo zal het helse rijk van Lucifer ontstaan, dat eeuwig duurt, want ik durf elke slag te slaan. Ik ontzag mij zelfs niet hemelingen te bestrijden.
Mijn wraakzucht zal tot de ondergang der wereld leiden. Ze rukt de hele kosmos uit het lood. Dan kraakt door mijn macht de as waarom de wereld draait. Het is mijn wens hem onophoudelijk werk te geven en, ook al heeft de bliksem mij de hemel uitgedreven, te laten blijken wat ik na die val vermag. Al schoot ons macht tekort daarboven, het hoog gezag moet aanzien dat ons nog het vermogen is gebleven zijn willekeur in al zijn schepsels te weerstreven. Wie zich al machtig noemt, heeft daarom nog geen macht. Het is een loze klank van roemzucht zonder kracht. Kon hij verwoesten en verdelgen enig wezen, het was uit met mij. Men dulde Lucifer niet meer en ik verloor het bezit van s afgrondsheerschappij. Daar is de macht van God te zwak. Want ook al schijnt mijn macht een schip dat stuurloos dobbert op de zee, wij hebben binnen korte wind weer mee en varen met ons bolle zeil de haven in. Het welslagen van een zaak ligt vast vanaf het begin. Aan de uitkomst hoeft men niet te twijfelen door wantrouwen. Laat dan vanaf de transen het hemelshof aanschouwen dat wij niet slapen als er buit te halen is. God koos uit voorzorg om het rijk der duisternis in toom te houden, wachters uit zijn engelen die Adams hof beschermen en zich mengen in onraad en gevaar. Besmuikt gaan wij te werk. Door deze engelenwacht hoop ik niet opgemerkt. De koning van de hof kan kalm en zonder wapen, terwijl de engelen hem behoeten, rustig slapen. Maar zonder zulke wacht was het tijd om zonder schroom Adam en zijn gade in hun eerste droom met pekrook en met helse damp te lijf te gaan, hun adem te benemen en hun gans bestaan tot schande van de God die mensen het leven gaf. Zo zou voor hem de lusthof worden tot een graf en ik zou triomfant rond levensboom gaan dansen en rond de lijken met mijn pek en zwavelkransen en brullen dat het in de hemel nog zou schallen. Maar daarvoor is het nog een poos te vroeg. Aanvallen moet niet te snel en roekeloos, maar met beleid. Wij wachten op de dag en de gelegenheid dat wij de schepper kunnen treffen door de dood van enig creatuur of schepsel, klein of groot. De minste schade is al winst. Men moet bij trappen allengs opstijgen en voortgaan met kalme stappen. Wie gestaag stijgt, bereikt het verre doel dat wenkt. En de eerste slag is voor degene die peinst en denkt. Wat voor kansen zou de nieuwe dag ons willen geven? De zon aan het rijzen geeft de lusthof kleur en leven en Adam wandelt met zijn gade hand in hand de hof door, kostelijk en weelderig beplant, als waren zij twee aartsengelen, begenadigd en uit Gods volle schoot naar lijf en ziel verzadigd. Beluister hun gesprek en sla hen heimelijk gade. Peins, hoe berokken ik die schepsels meeste schade? Bedenk dan, in het donker van een hoek verscholen, wat hun verboden werd en wat hen wordt bevolen op lijf- en zielstraf. Want God kent geen bondgenoot dan wie zijn hoofdaardij vermeerdert en vergroot. Dat is de reden waarom jullie, mijn eedgenoten, als oproerlingen in de afgrond zijn gestoten. En zo verstoten en veranderd van gedaante, kunnen jullie nog in geen eeuwigheid de weg opgaan naar boven, want de poort en draaiboom blijven dicht. Maar laat ons schuilen, eer het heldere zonnelicht opkomt in het oosten en in het welig Rozendal heer Adam met zijn bruid zijn leenheer loven zal. God, vloek der vloeken, die de hof van Eden te leen gegeven heeft en onder zijn tredende boomgaard zegent. Houd je stil,
alsof je slaapt. Sla deze laan in waar de diepe schaduw maakt dat het lieve paar niet zien kan. Kijk, ze groeten blij de wacht van engelen, gekleed in witte zij van erfrechtvaardigheid, geslingerd om de huid, zo fijn van draad, dat schoonheid van het lichaam uit de zijde als het ware schijnen kan en gloeien, zoals we door de dauw het rijzend licht zien groeien. Uit deze schaduw kan men het best de hof bespieden. Ze komen. Duik nu weg. Dan kunnen ze ons niet zien, terwijl wij hun gesprek, hun wezen en gebaren beluisteren en stil bekijken door de bladeren. Hij zwaait een myrtentak. Zij ruikt een roos, nog dicht, vers afgeplukt. En alle bomen buigen zich eerbiedig neder, waar zij thans zich vroom vertreden. De hemel hoort hun godgevallige gebeden. Daar rijst het alverkwikkend licht, dat eerst onder de kim gedaald, nu over heel het aardrijk straalt en schaduwen te gronde richt. Door het morgenlicht gaan vogels zingen, die ieder op zijn eigen wijze de Heer, de zegenbrenger, prijzen. Geen vogel kan zich nog bedwingen. Laat ons de kwinkeleerders thans navolgen. Gezang zij aangeheven en met de vogelzang verweven tot één rijk geschakeerde krans. Ik vang je straks aan en jij volgt mij in mijn gezang. De Heer tot lof. Maar liefste, wat is onze stof? Zeg me, waarover zingen wij? Van wie kunnen wij beter zingen dan van de goede tieren God? Hij is uitdeler van ons lot en bron en oorsprong aller dingen. Zing nu, mijn lief, tot Gods behagen. Hef aan je voorzang en ik volg. En luister hoe de echo golft door dal, spelonken, bos en hagen. Zodra de zon ter kim rijst, moet onze zang met u beginnen, ondeelbare God, oorsprong der dingen, algoed, almachtig en alwijs. U was het eerste dat wij zagen, oneindig schoner dan de zon, een spiegelbeeld dat in een bron de mens gelijkt, o, bron der dagen. Wij zagen u, die ons het leven schonk en uit de rode klei boetseerde, een ziel inblies en haar vereerde met glans die in uzelve blonk. U goot uw eigen heldere luister in onze ziel. Een majesteit van vrije wil, onsterfelijkheid en reden, nooit bewolkt of duister. God, die ons werd geopenbaard, die was en is tot in eeuwigheid. God, die zo hoog verheven zijt, maar toch met aard zijt in uw aard. Geloofd zijt gij, die in uw wijsheid twee zulke ongelijke zaken als ziel en lichaam één kon maken. Zij zullen steeds een eenheid blijven. De Heer heeft deze hof geplant als vredig woonoord voor de mensen. Hier groeit al wat het hart kan wensen en hier bewerk ik graag het land. Hier is de bron van vier rivieren. Haar water dat langs de oevers vloeit, maakt dat de Hof van Eden bloeit en dat de bomen welig tieren. Hier bloeit de boom die het leven voedt, die nieuwe krachten in ons wekt, door het ooft met zilverblad bedekt dat ons met graag te eten doet. De dauw die 's morgens valt van boven is manna. Wat een lekkernij op onze tong. Hoe zouden wij die bron van alle goeds niet loven? Lof, zei de Heer. De zegenaar die alles aan de mensen geeft, wat hij aan rijkdom in zich heeft. Wat van hem komt is wonderbaar. Een hoorn des overvloeds heeft hij in Eden voor ons uitgestort. Alles in deze hof is God. En alles is van jou, van mij. Gezelschap is een heilzaam goed. Dat weet ik pas nu jij zo blij je weet te voegen aan mij zij. Wat is mij je gezelschap zoet. Alleen zijn
Het is niets bij het genieten van jouw tegenwoordigheid. Mijn lief, indien je van mij scheidt, zou het leven mij dan niet verdrieten. Mijn zuster, dochter of mijn bruid, hoe zal ik jou mijn liefste noemen? Het paradijs strooit palm en bloemen. Voor je voeten groeit het kruid. Alleen wat jou, mijn lief, behaagt en anders niets zal mij behagen. Vanaf dat het begint te dagen, totdat de nacht het licht verjaagt. Gehoorzaam, zwijgzaam en bescheiden. Vrolijk van hart en blij van geest. Zo is de eerste bruid op het eerste feest. Dat God onze harten nimmer scheiden. Die Kühle des Abends, oh, wie erquicket sie.
frische Saft. Wir raten den, ist der Blumensäße doch ohne dich, doch ohne dich, doch ohne dich, was wäre mir der Morgentag, der Abendtag, der Früchte Saft. Wij zweefden zachtjes van de melkweg naar beneden, de morgenzon voorbij die opsteeg uit de zee in het oosten, zuidwaarts draaide met haar wagen en naar het zenith rees, toen wij een springbron zagen, de oorsprong van het viertal machtige rivieren van het aardse paradijs, waar de bruiloftsliederen, tot vreugd van het eerste huwelijk, door engelentongen voor bruidegom en bruid straks worden uitgezongen. Toen strekten wij terstond de vleugels en wij gleden door het luchtruim als een arend die van verre zeeën of uit de sterren neerdaalt in de hoge cederen en daar dan wegduikt, zich beschaduwd met zijn vederen. Wat heeft de godheid hier een paradijs geplant? Hoe roken wij de geur van het melk- en honingland en blanke leliën en vers ontloken rozen? Hoe stralen hier de edelstenen, turkooizen, karbonkels, onyx, flonkerende diamant. De bodem is een bloemtapijt. Geen engelenhand kon ooit zo'n prachtig mozaïek aan kleuren weven. Wat dragen vogels hier een kostelijke vieren? Daar staat de eenhoorn die zich spiegelt in de bron. Hier volgt de zonnebloem het draaien van de zon. Haar hart gelijkt een bron van levendige stralen. De vogels zingen alle engelenkoralen met hun kelen na. Hoe welig hangt het ooft, hoe zwelt de witte druif. De oranjeboom belooft de mond verkwikkend sap. Men ziet het vee gedijen door overvloed van kruid en duizend lekkernijen. De rug van het dartel lam, bekleed met een vacht van gloeiend purper, toont in al zijn frisse pracht in wat voor wei het graast. Het draagt livrei en wapen van koning Adams hof tot heerschappij geschapen. De boom zweet honingdrank, de beek geeft room en wijn, de boomschors is kaneel. Hier valt de zonneschijn gematigd, niet te heet of koel, of nu de stralen in top staan of het licht gaat rijzen of gaat dalen. Hier stort de Heer, de zegenaar, zichzelf uit. En leeft in dier en erts en steen en plant en kruid, maar het meest in Adam, heer en meester van dit Eden. De hemel heeft zijn hart aan het aardrijk weggegeven. Aartsengel Gabriel, door luchtigste gezant. Nooit zag men fraaier tuin op aarde aangeplant. Niets gaat de schoonheid van dit paradijs te boven. Onnodig is het daarom deze hof te loven. God plantte deze lommerrijke bomen aan. Daar zijn de paden waar hij destijds is gegaan. Hij heiligde de grond, zo zegenrijk betreden, en noemde haar genot. Want dat betekent Ede. Oord van volmaaktheid in de mensen hun ogen. Mijn leidster Raphaël, aartsengel die daarboven in de allerhoogste hemelkring verkeert, bereid om steeds te doen wat God in zijn rechtvaardigheid besluit. Kom, het is tijd. Begeven wij ons in het rijk van koning Adam en zijn koningin. Laat ons het tweetal vol welwillendheid bejegenen, hen heil toewensen en als twee gelieven zegenen in naam des Allerhoogste. Dan, hemelgeest,
zul jij aan mijn zijde het heerlijke bruiloftsfeest bijwonen. Wil het paar dan straks het hoofd omkransen met eeuwige laurier, die komt van de hemeltranse doorvlochten met robijn en hemeldiamant. Laat engelen de dis met hun gewijde hand voorzien van kostbaar ooft, ontsprongen aan de takken, dat s mensen leven voedt, dat tegen het verzwakken de pezen sterkt, en van de toestand van het bloed natuurlijkheid en evenwichtigheid behoedt, dat als de olie van olijven steeds de vlammen doet branden, klaar en helder, zonder te verzwakken. De zon beschrijft haar boog en geeft de tijd het uur. En deze boomvrucht sterkt de menselijke natuur, eeuw in, eeuw uit. Zij kan bederf en dood weerstreven. En laat de mens, als God en engelen, eeuwig leven. Inmiddels houdt Gods veldheer Michaël de wacht in het paradijs, zodat het goddelijk geslacht, de mens, bescherming krijgt zolang het God behaagt, en niet van hoger hulp verstoken wordt belaagd door hels gespuis. Dat wil dat bruidegom en bruid een parelmoeren schelp opnemen en daaruit de dood indrinken met het sap van muscadellen, de druiven, wit die aan de ranken weelderig zwellen. Kortom, laat ieder doen wat hem is opgedragen. Gezant van de hemel, zie mij. Ik verschijn gewapend met helm en schild, uit kostbaar diamant geklonken. Met mijn tweesnijdend zwaard, waar vuur en gloed en vonken uitsprongen toen ik het leger van Lucifer besprong en van de hemel in de diepe afgrond drong. Al kom hij brullend uit het binnenst van de aarde, woonplaats van Lucifer en iedere ontaarde die God vervloekt, ver van dat koesterende licht, wij vreesden niet en zijn voor geen geweld gezwicht. Gebied slechts. Ik wil met hem weer in het strijdperk treden en dan mijn wapenbuit aan 's hemels kerken geven. Welaan, hou jij de wacht rondom de Hof van Ede totdat heer Adam na een poos ons welkom heet en wij het gelukkig paar bekransen met laurieren en onverwelkbaar loof. Dan zal men bruiloft vieren, waar 's levens boom zijn loof boven de bron doet pronken, waaruit een leeuw en zijn leeuwin zojuist nog dronken. De dieren komen hier op Adams wenk tezamen, en hij voorziet ze allemaal van eigen namen. Maar zie, daar lopen hand in hand de bruid en bruidegom, ze komen deze richting uit. Hoe lieflijk is zo'n paar dat binnenkort gaat trouwen. God zegen en mijn boodschap zal ik hun ontvouwen. Zie, mijn liefste, het geluk dat wij hier ontmoeten. Daar komen de engelen met hun zuivere voeten de grond van deze hof vanuit de lucht betreden. Vanuit een gouden streek dalen zij af naar Eden. De vleugels die ontspringen aan hun blanke rug, zie toch hoe schoon. Daarmee bewegen zij zich vlug langs sterren, op de wind. Hun gaven brengen zij, gaven die rijker dan 2 lauwerkronen zijn. Wachtengelen behoeden ons reeds voor gevaren. Wat wil de Almachtige ons dan nu nog openbaren, nu hij de hoogste engelen uit de hemel zendt? God heilig drietal, dat de Godheid zo goed kent, wees welkom. Schep genoegen in het lager zweven. Toef hier, kijk rond in het gewest waar mensen leven en zie hoe hoog en laag verschillen van elkaar, zodat het jou als engel des te klaarder is hoeveel rijker de hemel dan de aarde is. Of heeft de opperste jou met een bijzondere last vanuit de hemelen gezonden? Want het past de Godheid om de mens te sturen naar zijn wetten. Wees welkom jij, die rein zijt, vrij van smetten, die zich verwaardigt met de mensen te verkeren. Ik vraag je, wil ons hier in deze aardse sferen gezelschap houden? Licht in onze duisternis,
jij die het hemelsparadijs nu even mist. Wanneer, althans, een mens, een engel iets vragen kan. O, plaatsvervanger van het opperste gezag op aard. Ik groet je. Eerste oorsprong der geslachten. Stamvader van het kroost waarop de landen wachten. O, vorst die God als enige leenheer heeft en houdt. De godheid op wiens macht en goedheid jij vertrouwt. God die jou door zijn grote hemelse genade deed trouwen met je eigen rib, je vlees, je gade. Zend ons van boven om jullie beiden heil te wensen. Adam en Eva. Schone dageraad der mensen die door zijn wens nog schoner opbloeit in jullie beiden. De bruiloft kan beginnen onder Gods geleide. Eendracht en trouw zal jullie verbinden, door de band van het onderling verbond bezegeld, hand aan hand. En jij, o zuster, bruid en dochter van je hoeder, jij zegenrijke Eva, licht der maagde, moeder, aan wie het ganse mensdom straks zal zijn ontsproten, waarop de aarde wacht, jij schoonste bedgenote van de schoonste bruidegom, jij morgenster der vrouwen, wat zal je naam en faam zich wijd en zijd ontvouwen, als God, door wie jij straks als bruid zo hoog mag prijken met dit huwelijk, zijn oogmerk zal bereiken. Laat ons jullie beiden nu in naam van God omkransen, terwijl de engelen al juichen dansen. De lauwerkrans, voor wie zich aan elkander geven. En weet, nog meer geluk wacht in het eeuwig leven. Welkom in het uur van onze echtverbintenis. God vroeg ons aan te zitten aan de bruiloftsdis, beschaduwd door het lover van de levensboom. Geloofd zij God, de opperste, die als een stroom van zonlicht zijn genade en welwillendheid vanuit de blauwe hemelen al omverspreidt. Het is met dankbaarheid dat wij uw wens aanvaarden. De rijkste vader schenkt zijn onderdaan op aarde de gave van zijn hart, zo zegenrijk en goed. Het is de levensboom van Eden, die ons voedt met ooft, zo heerlijk en voor lijf en ziel weldadig. Uit zuivere liefde schonk hij mij een lieve gade, mijn steun op wie ik bouwen kan, zodat geen eenzaamheid mij ooit benauwen kan. Zo toont de goede God zijn hart aan haar en mij. Gelukkig leef je met je gade aan je zij. Keizer van de hel, vol ramp en tegenspoed. Zie, wij verschijnen op het stampen van uw voet hier bij de lommerrijke boom vol heerlijk ooft. Waar men zijn kennis van de wereld mee vergroot. Zeg mij, wat wil jij je dienaar toevertrouwen? Asmodee, help ons het hellerijk te bouwen. Wij zoeken steun bij jouw scherpzinnigheid en raad in het uur der wraken voor de onverdiende smaad en onrechtvaardigheid. Want juist was het wat wij deden, en wettig, toen wij Michael zo fel bestreden, maar hij ons hemelsleger met zijn donderslag en bliksemstraal wegjoeg uit het hemelse gezag dat wij bekleden mochten tot in eeuwigheid. Als bannelingen willen wij des vijands rijk gestaag bestrijden, doch niet in het open veld, omdat wij zwichten zullen voor zijn krijgsgeweld, maar met bedriegerij, met listen en met lagen. Zo kan het kleinste dier het grootste nog verjagen. Vertel mij eens, hoe vallen wij het beste aan? Met list en overleg dien jij te werk te gaan. God schiep de mens naar zijn beeld en gelijkenis. Ontluister jij de mens,
die nu nog goddelijk is, dan is hij Gods beeld niet meer en dan wendt God zich af. Je weet, op het eten van dit hoofd staat strenge straf. Dus mocht de zoon het gebod des vaders overtreden, dan helpen hem geen tranen meer en geen gebeden. Hij is met schuld beladen tot in eeuwigheid. Zo kwetsen wij de Allerhoogste Majesteit opnieuw en dapper in zijn aardse heerschappij. Wij treffen God in onze mensenschennerij, die nu nog zelfverzekerd neerzit op zijn troon. Vangen wij aan. Nu wordt de parel uit zijn kroon gerukt en in het slijk getrappeld en vernield. Wij nemen het in begraat. Hoe anders nog, misschien, kunnen wij ons voorzichtig en niet plotseling vertonen. Want de hemel sloot een vaste ring, een macht van engelen, om bruidegom en bruid. Het feestgedruis galmt reeds het loof der struiken uit. De engelen, ze zijn met zingen aangevangen. En vogels volgen met hun fraaie vogelzangen op twijg en tak. Men is de maaltijd aan het bereiden en dekt een grote dis. Wachtengelen geleiden de gasten en de bruid en blijde bruidegom. Het hoofd der wachters, Michael, is ook daar om te zorgen dat geen duivel het echtfeest kan verstoren. Kortom, men waakt. Links, rechts, van achteren en van voren. Een banneling wordt snel verraden en ontdekt. Een balling waakt en zorgt dat hij geen aandacht trekt van zijn vijand. Hij pleegt geen vast verblijf te zoeken, geen licht, geen open veld. In schaduwen en hoeken, spelonken, afgelegen plaatsen, bossen, hagen, daar schuilt, wie het daglicht niet of nauwelijks kan verdragen, de geest der duisternis, hij die zichzelf behoedt. Hoe kun je handelen als je je steeds verbergen moet? Je hult je in het lijf van een of ander dier. Een vogel die op vleugels langs de wolken zwiert, gelijkt een geest die eveneens op vleugels zweeft. Verkies de adelaar, de vogelenvorst. Hij streeft iedereen voorbij. Van stekend licht, 's middags schrikt hij niet terug. Hij tart het met zijn scherpe blik. Ziet men een adelaar vertoornd ten strijde trekken, hij zal op wat voor wijze ook zijn prooi ontdekken. Hij is gewapend met een scherpe bek en klauw. Of kies een olifant. Zijn lijf is niet te nauw om in te schuilen en om zich in te verbommen. In het dierenrijk is hij de slimste van de stomme. En met zijn slurf werpt hij een boom neer in het zand. En Adam, hoog geslingerd, neemt hij op de tand, wanneer het hem door engelen niet wordt verboden. Ja, God bewaakt de engelen, de lagere goden, en zijn stadhouder Adam, vorst van het aardse rijk. Geen dier is mensen in zijn slimheid zo gelijk en zo geschikt voor uw beraamde daad van wraak dan het slangenbeest met vleugels, de geschubde draak. In het vliegen zou geen vogel hem iets kunnen leren. Zijn tong, gemaakt om mensenspraak te imiteren, is zeer bekwaam in het draaien, liegen en bedriegen. Geen valk zou beter zijn om van mijn hand te vliegen en mensen schuldeloos te grijpen in zijn vlucht. Spreek zachter, Asmodee. En zorg dat geen gerucht verraadt welk onheil wij van plan zijn te bedrijven. Want wat jij doet, dient in het verborgene te blijven. Nog voor men onraad speurt, moet jij het tweetal vangen. Wat dunkt je van de slang? Zeer listig zijn de slangen. En dapper ook. Twee eigenschappen die hen sieren. De moed en listigheid. Ze zitten deze dieren in het bloed. En als die eigenschappen samengaan, sleept onze daad een lange staart achter zich aan. Een staart van jammernissen door de eeuwen heen. Omzichtigheid moet men betrachten. Eén voor één. Niet tegelijkertijd dient men hen aan te spreken. Zij kennen het allebei.
De vloek en ook de zegen. Wat de een begeert, wil de ander. Er is geen verschil. Als een van beiden naderhand iets anders wil, dan volgt de ander deze nieuwe wensen trouw. Na rijp beraad met haar man, beseft de vrouw, het is vruchteloos om iets vermetels te beginnen. Het snelste is het hart van haar man te winnen. De vrouw volgt makkelijk het voorbeeld van de man. Indien men uit de man geen voordeel peuren kan, zo moet men door de vrouw de man zien te verleiden. Haar mond besmetten met die vrucht, ze zal het vermijden. Lichtzinnige snoeplust kan haar brengen tot vergrijp. Maar zonde smaak toch niet? De vrucht is vers en rijp en lekker op de tong, bekoorlijk in haar ogen. De smaak en het gevoel en ook het gezichtsvermogen. Drie zinnen kan een simpele appelbeet misleiden. Al dus kan men de vrouw, maar niet de man bestrijden. De vrouw moet voorgaan als de zwakste van de twee en hem de vrucht dan geven. Maar als hij zegt nee, ik zet mijn mond niet aan het aangeboden hoofd. Zij meldt dan hoeveel goeds de appel hem belooft. Hoe kan hij het laten om op haar verzoek te proeven? Om met één appelbeet de godheid te bedroeven door het roekeloos overtreden van het streng verbod? Een wisse dood te sterven enkel om het genot van een mondvol sap? Dat wil de man toch niet? Als Adam in haar smekend oog de tranen ziet, slaat hij het gering verzoek van zijn bruid niet af. Verbod wekt bovendien verlangen op. De straf ontvond de lust. Je weet, de lust maakt dwaas en zot. Maar het mensdom pleegt zich toch te spiegelen aan mijn lot, mijn val? Op kennis is de mens te zeer belust. Het mensdom is zich van nature onbewust van tal van zaken, aards en hemels. Maar baksel halen, dat nooit. Gods kennis zelf, daar blijft de mens naar talen. Voor de hemelheer niet onderdoen. Daarmee begon ons lijden, onze strijd. Dat was de onheilsbron. Dan is het langs die kant dat men hem strikken zal. Begin en voer het uit. Zie toe en zet je val behendig op, want dan kan hij zich niet bevrijden. Heb jij te weinig duivels om voor jou te strijden, dan zorgen wij dat er een regiment aantreedt. Mijn schrandere schildknaap, Belial, houdt zich gereed. Ik zal hem zeggen hoe hij voor de mensenjacht het net moet spannen om het menselijk geslacht in één klap in dat allereerste paard te vangen. De hellepoel zal met reukoffers en gezangen jouw eeuwig eren na het volbrachte heldenwerk. Al wat zich duivel noemt, voorzien van vleermuis vlerk, wil delen in de zegen en de roem en spoedt de overwinnaar hels horen blazen tegemoet. De troon van God zal wankelen door het hoorngeschal, ontsteld als de allerhoogste is door smensdoms val. Maar daarvoor is het nog een poos te vroeg. Versla bij de aanval op de hof eerst Adam en daarna koelbloedig, zonder om te zien, zijn jonge bruid. Zie, daar is duivel Belial, die smacht naar buit. Mijn heer, ik zocht je in het lommerrijke Eden, waar jij de hellevorst gevolgd bent van beneden. Hoe luidt toch het bevel van grootvorst Lucifer? Wat blijdschap hoort men daar. De bruiloft wordt niet ver van hier gehouden. Maar wij zijn daar geen gasten. Wat bloeit de lusthof schoon. Hier valt wel toe te tasten. Het paradijsooft valt ons in de open mond. De geur van bloem en kruid is heilzaam en gezond. De bomen bloeien alsof het zo hoort, het hele jaar. Natuur versmelt de vier seizoenen met elkaar, zodat het lijkt alsof ze eeuwig bruiloft viert. De grootste hovenier die deze hof bestiert en plant en die de twee gelieven samensmede, koestert de wens zich hier langdurig te vertreden. Zijn vreugd verstoren wij als hij uitwandelen gaat.
de... paas maakt in het hoofd, zodat zij overmoedig plukken van het hoofd. Voor 's hemels eer en 's mensen heil is dat een slag. Het lot der mensheid hangt aan deze ene tak. Een misdaad pleegt wie zich met deze appel voedt. Hoe nu? Is al het geschapene niet even goed? En schiep de schepper van de wereld enig kwaad? Nee, nee. Natuur is goed. De kwaadheid is de daad van opstand. Het hoogverbod mag niemand overtreden. Wie eet, houdt zijn bestaan in stand, zijn lijf en leden. Maar wie de eerste wet schendt, wacht een wisse dood. Hoe dan het paar tot zonde en overmoed genoot, terwijl ze ginder met hun gast de bruiloft vieren? Jij moet je als een slang, de slimste van de dieren, vermommen en hen stil besluipen van opzij. Wanneer de bruiloft met zulk een schoon toneel door mij wordt opgeluisterd, zal dat het bruidspaar eeuwig heugen. Wat is toneelspel anders dan geschminkte leugen? De werkelijkheid verbergt zich achter schone schijn. Ik meng straks in de bruiloftsbeker mijn venijn. De kleur van het blozend hoofd waarvan zij eten zullen is lokaas en kan de worm van binnen goed verhullen. Als een van tweeën voor de zondige appel kiest, dan zitten beiden aan mijn angel vastgespietst. Zij zullen zich door jou niet zomaar vangen laten. Met mooie woorden dien je op hen in te praten. Eerst komt het overreden. Verliezen zij hun schroom, dan treden zij allengs wat nader tot de boom. Voetje voor voetje. En dan reiken zij omhoog naar de appel. Lokkend voor de mond en voor het oog. Zolang het vuur der snoepkoorts niet is uitgeblust, wordt in onwetendheid door hen de dood gekust. Ik zie, jij weet nauwkeurig hoe je hen zult treffen. Het vernederen van het paar volgt spoedig op het verheffen. Heer Lucifer heeft ooit hetzelfde ondervonden. Wij gingen met hem in de zwavelpoel ten onder. De grootvorst van de hel zegt... verleidt eerst de man. Zijn blik is al te scherp. Hij zal door het masker van de leugen heen zien. Maar de vrouw is zwak, onschuldig en argeloos als een duif. Wij moeten zeer geduldig en kalm te werk gaan en door de vrouw de man belagen. Zo wordt de man in het hart getroffen en verslagen. Men dient geen pijl te schieten als hij zeker mist. Geweld brengt nu geen zegen, enkel maar een list. Zoals men het stenen hart vermurwen kan door het smeken van vrouwenlippen, zo kan men was en klei verweken door warmte en vochtigheid. En Adam, zeer geëerd, is door de hand van God uit aarde geboetseerd. Jij wilt dus door de rib van de man verleiden. Ja, want voordat de rib van Adam werd gescheiden, lag zij hem lijfelijk na aan het hart. En gaan zij spreken, begint de schone bruid te vragen en te smeken, dan voelt zijn hart verwantschap. En met tegenzin, de snoeplust ziende van zijn jonge gemalin, komt hij dan tegemoet aan haar verzoek, haar bede. Inschikkelijkheid bewaart zo vaak de lieve vrede. Zo volgt in het paradijs een ieder zijn beminde. De doffer volgt de duif, het hert de trouwe hinde, de bosleeuw zijn leeuwin. Want enkel volgzaamheid, geen weerstand is er, als de liefde een lief verleidt. Maar eer wij ons dan als een slang vermommen gaan, wat denk je, spreken wij de bruid niet beter aan als engel? Want de gasten rond de bruiloftsdis zijn louter engelen. Als engel? Nee, dat is al te eenvoudig. Want verleid jij straks de vrouw in engelengedaante, Belial. Ze zou niet vatten dat jouw plan in strijd is met de wet des hemels, omdat geen heilige engel zich verzet tegen de God die hem gezegd heeft af te dalen. Een halve overwinning zou jij slechts behalen. Ik kan mij het beste in een slangenlichaam steken. Probeer,
als slang vermomd, als een mens te spreken en tracht daarbij een aangename toon te treffen. De valsheid van mijn plan kan zij dan niet beseffen. Wanneer ik spreek, ontbreekt het aan oprechtheid. Niet. Mijn spraak is amper menselijk. Het is meer een lied van engelen. Mijn slangentong is als een snaar die strak gespannen wordt. Daarmee bespeel ik haar. Met zoete klank die uit de hemel lijkt te dalen, kan men de overwinning op een ziel behalen. De zinnen, Belial, zul jij betoveren. Jij zult door het gehoor het hart veroveren. Wie fraai zingt, roept een halt toe aan de zeeorkaan, zodat betoverd woeste golven liggen gaan. De hang naar het hemelse wil ik de mensen afleren. Ik wil verhinderen dat hij ooit in hoge sferen de troon krijgt waarvan wij verdreven zijn door haat. Zijn nageslacht zal eeuwig wenen door mijn wraak. De bruiloftsgasten die zich in de hof vertreden, beseffen niet wat voor bericht zij straks uit Eden ten hemel dragen. Het minst beseft dat Gabriel. De bruiloft wordt gevierd met wijn en starenspel, bazuingeschal en zang. Hoor toch de vreugde aan. Er is voor ons nog lang geen kans om toe te slaan. Wanneer het bruidspaar straks het bruidsbanket verlaat en in de Hof van Eden even wandelen gaat, wanneer de bruid dan in een groene laan verdwijnt om op haar bruidegom te wachten, dan is het tijd. Ik zorg dat zij haar lippen aan de appel zet, die het paar verdoemen zal, volgens de hoogste wet. Dat onze toeval helpen mag, want ieder plan, hoe slim ook uitgedacht, is toch afhankelijk van de plaats en tijd en hoe het prooidier zich gedraagt. Dat alles maakt of de opzet schipbreuk leidt of slaagt. Wie daar geen rekening mee houdt, schiet altijd mis. Ook als een schutter vaardig en ervaren is. Mislukt het plan. Wij herhalen het op een later uur. Nee, Belial. Probeer het aardse tweetal nu tijdens het bruiloftsfeest te lokken in ons net. Want dat verdient de hoogste lof. De eerste wet wil ik ontwijden door de eerste man en vrouw. Zo breken wij de prangstaart van de trotse pauw. Laat Gabriel dat boven maar gaan mededelen. Wat zal het paradijs dan jammeren en krakelen? Een damp verduistert hemelsglans, als was het nacht. Juich niet te vroeg, het paar is nog niet in onze macht. Alleen met hoop en moed behaalt men reeds de zege, nog voor de strijd begint. Maar overwinnaars plegen verliezers de wet te stellen. Stil! Wat hoor ik daar? Er klinkt een bruiloftslied voor het pasgetrouwde paar. Een godsbazuin blaast triomferend haar partij. Wat staat er verder te gebeuren? Luisteren wij. De hemel overstraalt de hof met rijke glans. De gasten eren God en hemel met hun dans. Een dans van lof en roem op tromschalmei en fluit. Daar komen ze aan. Schuil weg. Bespied de vette buit. Oh, my God.
Tot zover Virum Bonum Pulchrum. U luisterde naar een herhaling van het eerste deel van Joost van den Vondels Adam in ballingschap, in de bewerking van Jos Verstegen, met medewerking van onder andere Hans Hoes, Trudy de Jong, Joop Keesmaat, Arthur Boni, Rijn Edzacht en Theo de Groot. Techniek Frans de Rond, regie Louis Jouwet.